Rustig blijven, genietje. Vooral goed wetter drinken. We hebben verschillende wetterpunten in Dokkum. Is ik al even te zien op onze site. Dat ze weten van, waar staan die wetterpunten dan? Het liedje de warmste admiraliteitsdagen eer te worden. De organisatie is dan ook druk in de war met een soort van warmteplan. En we gaan nog zien in het programma van, maar we daarin nog keuzes maken. Dus dat bijvoorbeeld bepaalde activiteiten krijgt te warm binnen. Dus daar gaan we nou echt naar zien. Ook worden er extra beveiligers inzet om alles in goede baan leiden te kunnen. We zeggen dat het in ieder geval juist jongen al heel druk is. Dus dan belooft dat wel wat voor jongens en voor sneeuwen. Dus wij gaan zeker opschalen en zien hoe we de spreiding goed herkennen. Maar vooral ook dat iedereen zich veilig genoeg voelt om te komen. De organisatie is dus klaar voor het drukste weekend van het hier in Dokkum. En er ligt uiteraard ook wel wat zoene spanning. Zeker, heel veel zin in. We zitten nu als vrijwilligers helemaal met elkaar in deze bubbel. En we hebben natuurlijk het hele jaar al hard naar werken. Dus ja, gewoon ik heel veel zin in. Maar natuurlijk ik zo'n spanning. Pakt het al hier uit, zodat wij het van tevoren bedacht hebben. Hoe valt het samen? Hoe reageren de mensen erop? Vinden de scheid ik leuk?